De opening van het Nijefriesk Museum stiet pland in september. En de tarriedings daarvoor binnen natuurlijk al in volle gang. En één onderdeel daarvan is het restauratieproject. Het museum stuurt in 3 sessies werk naar Maastricht om daar gerestaureerd te worden. En zag ik een mooi kastje met een bijzonder verhaal. Een kunstkabinet. En er is er maar één van, dus hij wordt koninklijk behandelen. Maastricht heeft een heel groot restauratieatelier. En samen met de Wassenberg Clarijs Fontijn Stichting en een eigen bijdrage is het gelukt om een grote groep van 19 schilderijen in deze kast in 1 keer te laten restaureren. En dat kan alleen in zo'n groot atelier als Maastricht. Een kunstkabinet is een hele bijzondere kast die heel kunstig gemaakt is. Dus de buitenkant van de kast is heel belangrijk. Maar ook wat erin zat was eigenlijk altijd kunst. Dus het heeft een dubbele betekenis. Hij ging pas open als er belangrijke gasten waren, zoals nu. En dan liet de eigenaar van de kast zien hoe mooi de kast aan de binnenkant was. Het had ook een geheim waas van geheimzinnigheid eromheen. Want alleen mensen die je natuurlijk toegang gaf tot deze kast, die konden dan meekijken. Dus dan deed je een laadje open en dan haalde je er wat uit. En dat liet je dan bijvoorbeeld zien. En dan zei een ander, ja, maar zo heen heb ik er ook. Ik heb er nog veel mooie struisvogelei thuis. We denken dat zo'n kast heel goed gestaan kan hebben in de staten van Hobbebaard van Sminia. Dat is de Klinze, tegenwoordig de Klinze. Hij had ook een prachtig huis hier aan de Werze in Leeuwarden. En dat was een man die door zijn huwelijken en ook door andere erfenissen enorm rijk was. Het was gewoon de op 1 na rijkste Fries aan het einde van de 17e eeuw. En we weten dat die man heel erg veel geld uitgaf aan kostbare dingen voor zijn huis. Daar hebben we ook andere voorbeelden van in het museum. En we gaan ervan uit dat dit een van zijn bezittingen was. Op dit moment zijn we bezig met 2 grote plafondstukken uit het Koninklijk Paleis op de Dam en de collectie schilderijen en meubels uit het Fries Museum in Leeuwarden. Dit is het atelier. Hier gebeurt het. En hier gebeurt het. U ziet aan de rechterkant 2 prachtige panelen uit het Fries Museum en mijn collega Barbara Stabiek. En zij is bezig met de vernisafname van 1 schilderij. En hier zien we een prachtig 17e eeuw kastje en onze freelance restaurator Frits van Liemt. En hij voert hier de komende maanden de restauratie van dit meubelstuk uit. Komende maanden? Ja, daar gaan we een aantal maanden overheen, hè Frits? Omdat het restauratieproces vrij uitvoerig is, veelomvattend. En dat moet langzaam opgebouwd worden. Dit schilderij hier is nu in progress. En aan de linkerkant ziet u een andere schilderij waar de vernis nog helemaal daarop zit. Dus u kunt een beetje het verschil zien hoe zij dus uiteindelijk ook in het begin, toen ze hier binnenkwam, ook eruit zag. Wat wij doen is in principe al deze niet-originele lagen afhalen. En we gaan het dan straks opnieuw vernissen, vullen en ook retoucheren. Ik ga wat fineer vastzetten. Dat doe ik met een injectienaald. Ik pak nu wat warme beenderlijm. En dat breng ik onder het fineer aan, zodat ik deze weer kan hechten aan het eikenhout.
Deze schilderijen zijn geschilderd door Wiebrand de Geest, die wel een belangrijke Nederlandse schilder uit de 17e eeuw was. Ze zijn belangrijk omdat ze van toch hoge kwaliteit zijn. Ze tonen wel die manier van schilderen in die tijd in Nederland. Dus u begrijpt wel waarom het Fries Museum deze schilderijen gestuurd heeft? Oh ja, zeker. Voorzichtigheidshalve begin je eerst met wat saliva of spuug. Daar zitten toch in je spuug zitten bepaalde enzymen die heel goed schoonmaken. En dat is ook iets wat ik hier heb opgedaan hoor. Dat gebeurt veel bij schilderijen. Dus je begint eigenlijk met wat spuug. En dan ga je het schoon. Ik ga op zijn methode proberen de kussen die bovenop de kast staat, om deze weer recht te krijgen. Als deze dicht staat, dan is het een vreselijk gezicht. Wat ik wil gaan proberen is eigenlijk dit hout weer terugbuigen naar de originele staat. Zonder dat ik het hout kapot maak of vervang. Dat mag niet, hè? Nee, het is zeer belangrijk dat alle originele stukken origineel blijven. Reversibiliteit. Dat is nummer 1. Dat is nummer 1. Waarom is dat zo belangrijk dan? Omdat als je dat in het oog houdt, je er zeker van kunt zijn dat het meubel niet verandert. Dat mag niet? Nee, uiteraard niet. Nee, je wil niet iets aanpassen of een nieuw stukje hout aanbrengen zonder dat je daar duidelijk over bent naar de toekomst. Ja, goedkoop is het niet. Dus het Fries Museum had wel subsidie moeten aanvragen om dit te kunnen betalen. Dus hebben ze nu wel voor hun belangrijkste objecten eruit gehaald en gezegd, nou dat gaan we nu doen. En misschien kunnen ze straks of in de toekomst nog andere subsidie krijgen om ook verder te gaan met de collectie. Hoe weet u nou of u het goed gedaan heeft? Als ik zelf tevreden ben. En wanneer bent u tevreden? Eigenlijk ben ik tevreden wanneer ik het gevoel heb dat ik er alles aan gedaan heb. Maar, en daardoor het beste mogelijke resultaat getoond wordt. Is er veel waardering voor? In het algemeen? In het algemeen, dat hoop ik dan maar dat blijft gissen. Ik denk een museum sowieso. Ja, en ik ben niet iemand die de waardering zoekt in een groot publiek. Ik weet dat ik iets goeds heb afgeleverd. En daar ben ik tevreden.